Hoi allemaal, vandaag heb ik Margot en Mike op bezoek van PAN. PAN staat voor Portable Antiquities of the Netherlands. En het is vergelijkbaar met het PAS van Engeland. Margot en Mike, kunnen jullie even vertellen wat over jezelf vertellen en over je opleiding? En hoe je bij in een archeologie terecht bent gekomen en uiteindelijk ook het project PAN? Ja, ik ben Margot Daleman en ik heb eigenlijk altijd al interesse gehad in alles wat met de archeologie te maken heeft. Ik heb veel vrijwilligerswerk gedaan in de archeologie en ik ben uiteindelijk bij een bedrijf hier in Groningen beland, ARC. Daar heb ik heel lang gewerkt en ik hoorde ineens van het project PAN en daar heb ik op gesolliciteerd. Oké, het was echt een sollicitatieprocedure? Het was echt een sollicitatieprocedure, ja. Een heel interessant en leuk project om te doen. Juist. Ja. Maaike? Ja, ik heb in Amsterdam gestudeerd, archeologie. En ik ben afgestudeerd op vroegmiddeleeuwse grafvelden, Merovingische periode. Ja. En daarna heb ik ook in Leiden voor een project gewerkt waarbij we oude grafvelden uitwerkten. Dus ik heb één grafveld gepubliceerd. Okay. En ik ben toevallig, ik heb ook nog even in commerciële archeologie gewerkt. Maar daar was niet zoveel werk in te vinden, dus dat hield op. En ik ben toevallig iets meer dan een jaar geleden naar Groningen verhuisd. En toen kwam deze vacature voorbij en dat was perfect. Ja. Yeah. Dus toen heb ik gereageerd en nu zijn we allebei fondsregistrator Regio Noord. Ja. Regio Noord, ja. Ja, ja. En Regio Noord, wat houdt dat precies in? Welk gebied is dat dan? Ja, echt Friesland, Groningen, Drenthe, zo'n beetje. Ja. Ja. Inclusief de Waddeneilanden. De Waddeneilanden erbij. Ja, ja, ja. Okay. En we hebben dan nog 5 andere collega's die over het hele land verspreid zitten met ieder hun eigen regio. Ja, ik heb daar een kaartje voor, dat zien jullie straks ook wel even. Van hoe die indeling precies globaal is, volgens mij. Ja. Hoe een cirkeltje eromheen zou heen. Ja. Oké. Okay. Project nu ongeveer? We zijn in september vorig jaar begonnen. Het is echt nog vers. Okay. En het is een 4-jarig project in eerste instantie. Ja, maar het doel is natuurlijk dat PAN na die 4 jaar op zichzelf staat. En daarom gaan we ook de hulp van vrijwilligers inschakelen. Want wij hebben nu de 4 jaar eigenlijk de tijd om een enorme achterstand weg te werken. Dus wij komen gewoon actief naar mensen toe om fondsen te registreren. Maar na 4 jaar houdt dat project natuurlijk op. Ja. En dan is de bedoeling dat, dat in ieder geval een aantal vrijwilligers gewoon zelf in PAN gaan invoeren. En kunnen jullie uitleggen wat PAN precies doet, hoe het programma database wordt samengesteld? Nou, PAN is een online registratiesysteem, een online database. Ja. Specifiek voor metaalfondsen die door detectorzoekers zijn gedaan. Het is gemaakt eigenlijk naar voorbeeld van het Engelse PAS. Het idee is dat het dus de foto's van de vondsten voor iedereen gewoon toegankelijk zichtbaar zijn op internet. Alleen de vondstlocaties niet. Die worden bij benadering getoond. Mm-hmm. En PAN is enerzijds bedoeld om gewoon detectorvondsten voor iedereen zichtbaar te maken. En daarnaast ook als stoel voor archeologen en onderzoekers om gewoon onderzoek te kunnen doen naar materiaal. Ja. Ja. Op het moment dat ergens archeologisch onderzoek plaatsvindt, dat ze daarop terug kunnen vallen van hey, wat is er eerder gevonden al? Ja, dat onder andere. En als je bijvoorbeeld een bepaalde materiaalcategorie onderzoekt en je wil weten hoe die verspreid is over het land en hoe handelsnetwerken in elkaar hebben gezeten, dan kun je gewoon via PAN straks ook een heleboel vondsten van een bepaald type kun je gewoon selecteren. En dan krijg je hele mooie verspreidingskaarten. Ja. En hoe is het verder dan met de privacy van de zoekers? Wat dan nog namen genoemd bij locaties, bij foto's? Nee, in principe niet. Je kunt, hoe wij invoeren, je kunt dus met een alias invoeren. Je kunt ook je eigen naam, maar die wordt nooit getoond. Mm-hmm. Dus die privacy is in ieder geval gewaarborgd. En, en wij houden wel een schaduwbestand met adresgegevens bij ons. Ja. Zodat wij wel, als er bijvoorbeeld een vraag komt vanuit de archeologische wereld van dat is wel heel interessant, kunnen wij een zoeker eventueel contacteren om te vragen of iemand iets met zijn gegevens mag. Ja. En bijvoorbeeld een exacte vindplaats mag weten. Ja, juist. Want ik heb ook bij het aanleveren van de fonds, het registreren, ook gewoon de coördinaten doorgegeven.
ja, bestaat dus de kans om gewoon wel een plaatsnaam of iets dergelijks aan te geven waar de vondsten gevonden zijn. Maar ja, ik zie geen andere bezwaar om gewoon de coördinaten door te geven. Zolang het voor intern onderzoek is en dat, nee, niet dat andere zoekers daarvan kunnen gaan. Klopt, ja. Precies. Ja. Dat is het, ja. Ja, juist. Oké. Okay. Nou, we hebben natuurlijk wel de meldplicht. En wat jullie nu mee bezig zijn, is gewoon puur op samenwerking. En de vraag aan mensen, als zoekers, als ze mee willen werken. Maar uiteindelijk is het wel een meldplicht. Ja, ja. Ja, en dat is wel belangrijk inderdaad om even te zeggen. En kijk, wij snappen heel goed dat er ook in het verleden en ook nu af en toe gewoon niet gemeld is. Omdat heel vaak ook niet precies duidelijk is waar je kan melden, bij wie je moet zijn. Ja. En wij horen ook heel veel terug dat mensen bijvoorbeeld wel een keer gemeld hebben of mails gestuurd hebben. En dat ze er niets meer over horen. Ja. Dus ik begrijp heel goed dat mensen daar ook tegenaan liepen. En ons systeem is ook bedoeld om dat makkelijker te maken. Ja. En daarom zijn wij er ook. Kijk, wij hebben niet alle kennis, wij weten ook niet alles, maar wij zijn er echt voor het registreren. Ja. Dus gebruik ons en meld je aan. Wij komen gewoon bij je langs, we maken het zo makkelijk mogelijk. Ja. Het enige dat je hoeft te doen is ons een kopje koffie aanbieden. Ja. Daar zit ik al bij, man. Of thee. Ja. En verder ons toe te laten en dan doen wij het werk eigenlijk. Ja. We hebben het hele registreren en fotograferen net allemaal gehad, zeker 3 uur. Ja, bijna 4 uur mee bezig geweest. Ja. Ik heb zelfs ook meegeholpen met het wegen en het meten van de rijdersschellingen. Dat was leuk om te doen, leuk om mee te helpen. En heel fijn. Ja, en heel fijn. Ja, ik had nog wat bakjes met andere vondsten waar ze nog even door geneusd hebben. Er zijn nog een aantal vondsten uitgehaald die ik kan uitzoeken. En wat ook weer leuk is van mij. Nu zijn jullie hier geweest om vondsten te registreren en te fotograferen. Vorige week zijn jullie, of een paar weken geleden, zijn jullie bij mijn broer geweest. Ja. En die hebben daadwerkelijk vondsten meegenomen. Nou, kan je daar wat over vertellen wat daar dan mee gebeurt als je de vondsten meeneemt? Ja, wij kunnen inderdaad vondsten meenemen. Dan werken wij ook met een bruikleenovereenkomst. Dus er wordt netjes opgesteld van nou, hè, welke termijn spreken we af dat we die mogen lenen. Handtekeningetje eronder, fotootje maken, dus we registreren dat ook helemaal. We nemen het mee naar Nuis, dat is het archeologisch depot waar wij werken. Ja. Daar hebben wij ook een kluis waarin wij de vondsten bewaren. Die gaat gewoon op slot en daar kan niemand bij. En dan, op die manier kunnen wij ook heel goed werken. Ja, en dan heb je eigen tijd en je eigen... Ja, en dat scheelt ook heel erg in de tijd, denk ik, dat we bij mensen thuis zijn. Ja. Ja, en dat kan ook voor mensen die dat zelf prettig vinden of die een huis hebben waar je niet echt de ruimte hebt om te kunnen fotograferen. En mensen mogen bij ons langskomen in huis om het langs te brengen. Ja. Maar we kunnen ook gewoon bij iemand langskomen om de vondsten op te halen. Ja. Ja. En voor zoekers uit Friesland is er ook nog een mogelijkheid om in het Fries Museum vondsten te laten fotograferen. Okay. Ja. Want daar hebben we ook een samenwerking mee. En in zij Leeuwarden. Hebben ook in Leeuwarden, ja. Dus zij hebben ook gezegd van dat we ook daar terecht kunnen. Dus als mensen dat prettig vinden, kan dat ook. Nee, ideaal. En alle vondsten worden weer gewoon teruggegeven en wordt niks ingenomen. Nee, absoluut niet. Nee, alles gaat terug. Dat is heel goed te vermelden. Ja, goed om te weten ook. Dat mensen gewoon vertrouwen in gaan krijgen. Dat ze gewoon wel weer alles terugkrijgen. Ja, zeker. Het gaat ons om de informatiewaarde. Ja, dat is het belangrijkste. Ja. Precies. En hoe zien jullie de toekomst uit na die 4 jaar registratie? Wat je al aangaf, worden vrijwilligers ingezet. Ja, die gaan ook nog weer bij mensen thuis komen, eventueel de vondsten die later gevonden worden? Of kunnen wij kan ik als zoeker zeg maar inloggen in PAN en kan ik mijn eigen vondsten daar met een foto? Ja, dat is uiteindelijk de bedoeling dat zoveel mogelijk mensen die dat leuk vinden en die dat kunnen om dat zelf in te gaan voeren. En dan, dan is het een zelfversterkend effect van PAN. En we moeten nog een beetje gaan kijken hoe we dat precies gaan invullen, omdat we natuurlijk, er moet een controleslag op komen. Ja. Zeg maar, als je op een gegeven moment iedereen zomaar gaat laten invoeren, dan kun je misschien ook, iemand moet ook kijken of de foto's goed genoeg zijn en of de determinaties bijvoorbeeld kloppen. Wij hebben een team van specialisten die aan ons project gevonden zijn, die ook echt de determinaties doen en controleren. Mm-hmm. Dus die ons controleren eigenlijk. Ja.
Dus we moeten dan even kijken hoe we dat na die 4 jaar gaan vormgeven. Ja. Ja. We hebben wel al een afspraak staan dat het systeem dan in beheer komt van de Rijksdienst. Dus dat wordt de RCE, Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed. Ja. Maar hoe dat dan precies vormgegeven wordt, daar gaan we de komende tijd nog wordt daarover gesproken. Ja, maar ik vind het wel leuk om te kijken want wat al geregistreerd is en waar. Ja. Ja. En, nou, uiteraard houd ik mijn eigen database ook bij wat daar gevonden is, zodra je ons op orde hebt. Ja, nou, iedereen kan sowieso een eigen account krijgen. En, maar we hopen ook inderdaad dat er misschien, je hebt al wel lokale meldpunten. Je hebt al mensen waar bijvoorbeeld vaak wel een detectorzoeker naartoe komen. Ja. Om hun fondsen te laten determineren. Nou ja, als dat soort mensen dan in PAN gaan invoeren, dan hebben we ook al, ja, dan kun je ook meerdere meldpunten misschien creëren. Ja, en vandaag hebben wij de vondsten gedaan die ouder zijn dan 1600 en de eventuele bijzondere vondsten die nog wel na 1600 zijn, zoals de muntschat die van rond 1690 en een mooie zegelring van rond 1630. Dus ook die zijn geregistreerd. Als we dan zelf vondsten mogen aanmelden, gaat het er ook om dat we elke Duits gaan registreren dan in PAN? Of is dat ook allemaal van voor 1600 of moet daar ook nog invulling aan gegeven worden? Nee, in principe is PAN voor alles. Daar is het voor ingericht. Wij hebben nu de keuze gemaakt voor ons om het tot 1600 te doen, omdat het anders gewoon echt niet meer behapbaar is. En alleen metalen. Ja, en alleen metaal. Mm-hmm. Kijk, in principe kan in PAN ook andere soorten vondsten, dus ook aardewerk, botmateriaal, kan allemaal ingevoerd worden. Ja. En uiteindelijk hopen we dat vrijwilligers ook gewoon materiaal na 1600 gaan meenemen. Juist. Alleen op dit moment is het voor ons even niet houdbaar om dan wordt het zoveel en dan moet je weken bij mensen thuis bivakkeren, bij wijze van spreken. Ja. Dus daarom hebben wij nu de keuze tot 1600 gemaakt. Ja. Nou, leuk. Het programma PAN is nog in ontwikkeling. En dat was dus alles wat geregistreerd is, wat er al ingezet. En op een gegeven moment komt natuurlijk het moment dat PAN vrijkomt voor de gebruikers om voor ons te gaan doen. Wat is ongeveer de. Dat zal waarschijnlijk na de 4 jaar worden, nog niet? Nee, dat gaan we al eerder. Ja, de bedoeling is dat we rond de Pasen online gaan. Okay. Er wordt nu hard achter de schermen gewerkt om zogenaamde referentietypes te maken. Ja. Die kunnen wij al wel zien met het invoeren. En het is, ja, ik denk rond Pasen zullen de eerste, kun je inloggen en je eigen vondsten ook zien. En het online deel komt dan voor de publiekswebsite wordt dan geopenbaard als het ware. Ja. Ja. Je moet er wel rekening mee houden dat nog niet al je vondsten zichtbaar zijn. Uiteraard. Want we gaan dus werken met ideaaltypes. Dus we proberen elke vondst uiteindelijk aan een type te koppelen. Mm-hmm. Omdat wat ze nu in pas hebben, is dat je daar alle vondsten opnieuw beschreven worden. Dus als je een bepaald type fibula hebt, wordt die elke keer in pas opnieuw beschreven. Okay. En wat wij gaan doen is dat we het type al een beschrijving daarvan erin hebben en wij koppelen hem daaraan en dan zie je de foto en een tekening van het referentietype. Ja. Daar met een hele determinatie erbij. En die is dus elke keer voor diezelfde fibula hetzelfde. Juist. Maar dat wordt een enorm proces om al die types erin te krijgen. Mm-hmm. Ja. Dus wat je toegankelijk ziet in rond Paas of mei is dan de eerste types erin. Ja. Hopen op meer aanmeldingen. Dus bij deze wil ik graag een oproep. Doen. Ja. Misschien kun jij onze e-mailadres of zo nog tonen. Stuur ons gewoon een mail als je interesse hebt. Ja. Dan maak een afspraak. En dat geldt natuurlijk niet alleen voor Noord-Nederland, maar voor het hele land. Elke regio heeft zijn eigen vondstenregistrator of registratoren. Ja. En alle informatie komt ook even in dit filmpje terecht om waar je dan terecht kan om je aan te melden bij PAN. Ja, dat doen we. Ja, goed. Ja. Zet hem op. Ik hoop met dit filmpje te laten zien wat gebeurt als er iets geregistreerd wordt en als je aanmeldt. En alles gaat straks weer mooi de vitrinekast in. En dan ligt het weer mooi op zijn plekje. Ik wil jullie allebei bedanken voor deze mooie dag. Ja,
Ja, bedankt. Jij bedankt ook. Ja. Voor het tonen van je vondsten. Ja, ja. Inderdaad, regisseren. Precies, ja. Dankjewel. Ik denk dat deze... Dat paardje, is dat ook wel eens andersom? Mag ik hem zien? Ja, ik kijk hier zo raar tegenaan. Nee, hier is het zwaardje. En daarnaast staat het helmpje van de ruiter. Ja, inderdaad. Hij is wel zo als die andere. Ja. Ja, nu zie ik het. En die gekke krassen op de achterkant, hè? Waarvan? Inkpotje. Oh ja? Ja. Ik heb dat ook meerdere malen gefotografeerd om te kijken wat het wat er nou op staat. Ja. En de ene zegt dat het een pentagram is. Ja. En ik heb